dagen worden steeds korter. Dat betekent dat het steeds langer donker is. En ook als het donker is, wil je veilig over straat kunnen. Om op de fiets naar sport te gaan, om een rondje te wandelen, om de hond uit te laten. Maar helaas zijn er nog steeds heel veel plekken in Rotterdam waar dat niet kan en waar het nog steeds te donker is en dus onveilig. Dit viaduct is daar één van. Maar zo kan het dus ook om viaducten zoals deze veiliger te maken, deze motie ingediend. Dit is een voorbeeld van een goede, veilige en goed verlichte onderdoorgang. En met deze motie die is aangenomen door de gemeenteraad, gaan we er daar nog veel meer van krijgen in Rotterdam.